C'est l'histoire d'une trêve que j'avais demandé, c'est l'histoire d'un soleil que j'avais espéré, c'est l'histoire d'un amour que je croyais vivant, c'est l'histoire d'un beau jour que moi petit enfant je voulais très heureux. Pour toute la planète je voulais, j'espérais que la paix règne en mettant ce soir de Noël. Mais tout a continué, mais tout a continué, mais tout a continué. Non, non, rien n'a changé, tout a continué. Non. C'est l'histoire d'une trêve que j'avais demandé, c'est l'histoire d'un soleil que j'avais respiré, c'est l'histoire d'un amour que je croyais vivant, c'est l'histoire d'un beau jour que ma petite enfant je voulais très heureux. Pour toute la planète je voulais espérer que l'après met trop de soirs de Noël. Mais tout a continué, mais tout a continué, mais tout a continué. Non, non, rien n'a changé, tout a continué. Non, non, rien n'a changé, tout a continué. Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar ja Herman had geen zin. Herman dacht bekijk het, maar ik stem er niet met in. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht kijk het, maar ik stem er niet met in. Herman was een jongen stief van amper een jaar. Herman dacht bekijk het, maar mijn maak's toch nog niet gaar. Het station daar moet ik razendsnel naartoe. Ik neem de trein naar India, mijn vlees is daar taboe. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada. De bomen waren stil, de lucht was grijs, de heuvelen zonder wil lagen op vreemde wijs. De mannen werkten wat rondom in de aard, als schroeven ze een schat, maar kalm en bedaard. En wij staan zo een beetje hier. Ik moet een beetje afstand houden, want anders hoort de zang niet misschien. Ik heb van alles spelen hoor, maar misschien kan ik dit ook wel spelen. Eigenlijk niet zo heel veel meer. Het was wel feestelijk. Het was een prettige chaos, weet ik, daar voor het podium, maar ik heb er geen beeld van. Ik denk niet dat er beeld van is. Hè? We hebben wel veel festivals gehad, maar wat deden we allemaal? Ja, Noorderslag, Waterpop. Ja, er waren ook al heel veel festivals, maar ik heb geen idee. Dan moet ik weer in het archief duiken van wat voor festivals we gehad hebben. Maar het was het laatste jaar van Kobus, dat weet ik nog wel. Want we hadden in januari 89 afscheidsconcert in Bolwerksneek. Zomer 84. Toen begonnen we te oefenen met z'n drieën. Daarvoor zat ik nog in de pinbasis, maar dat was mij net iets te soft allemaal. Ben ik uitgestapt in een eigen band. En toen kwam Menno Bakker nog langs, een keer bij oefenen. En die was toen echt helemaal kapot. Ik vond het zo mooi. En toen is het begonnen. En toen hebben we, ik dacht
wat was het, 84 of 85 hebben we de kleine prijs van Sneek gewonnen. Nou, toen begon het enorm te lopen. Ja, 5 heftige jaren. Ja, niet heel heftig. Ja, heel veel spelen. 2-3 keer in de week wel spelen. En het was, het ging wel met zeer meer, maar over het algemeen was de zaal behoorlijk vol, heel Nederland. Dus ja. Ja, je mag echt een heel Nederland lekker spelen, hè? Ja, en België ook af en toe. Dus ja, de chaos, het enorm kinderachtig, maar wel heel leuk om te doen. Wel die enorme flauwekul. En die, over het algemeen toch echt liedjes enorm ruig uitgevoerd. En non reassociëren. Ja, precies, de perfecte cover. Ja, dat was inderdaad een van de eerste singeltjes die ik ooit kocht. En dat nummer is altijd in je hoofd blijven, omdat je dat wat was ik? Een jaar of 7, 8. Toen dat een hit was. En het bleef in je hoofd en het was inderdaad een perfecte cover. Geen enkele band had er ooit overdacht, maar het was inderdaad live een enorm kraker. En behoorlijk draait ik. Net volgens mij op landelijke radio zelfs nog. Ja, toen die Vrolijke 15 of zo het nog in staan. Van de VARA inderdaad. Het werd wel veel draait inderdaad ook, ja. Nou, die clubs waren ook heel leuk. Zoals ik weet, Vera en zo. Dat was echt volle bakkers we speelden. En Simpel vaak gespeeld, maar ook Leiden, Delft. En dat was allemaal gewoon hele mooie... Ja, al die grote zalen was gewoon hartstikke mooi te spelen. Maar ook die kleinere zalen, dan kon je nog meer chaos eigenlijk wel creëren. Ja, dat is absoluut een van de favorieten. Ik heb ze ooit begin jaren 80 nog een keer zien. Dat was echt fantastisch. Hoe die man dat publiek onder controle hield, dat was fantastisch. Dezelfde week had ik ook Angelic Opstars zien. Op zich een hele leuke band, maar die had geen controle over de publiek. Dat was toen gewoon echt een hele heftige tijd. Hè? Echt fietsketting en alles liep door de zaal. Dus ja, dat ging toen daar aardig los. Ja. Wist u een toekijker of wist u zelf weer rock'n'roll? Zowel bij Kobus als bij de concerten. Wie is het mij of is het om de zijkant te zien? Nou, ik stond meestal wel vooraan. Ik stond wel vaak vooraan. Niet dat ik meteen enorm met stond te springen, maar ik stond altijd wel vooraan. En soms op het balkon, eigenlijk van het moment af. Ik weet nog wel, toen het eerste concert van Mertens in Nederland was ik ook bij. Toen stond ik ook vooraan. Het was echt zo'n enorme dikke skinhead. Zat ze met die knokkels in mijn rug. Maar ik denk, ik ga niet weg. Dus dat is goed aflopen. Ik ben er nog. Ja, bij toeval eigenlijk. Ik was eigenlijk met een duo bezig met Merlo, de zanger. Van Kobus. Alleen ja, dat liep op een moment niet even. En toen heb ik ze erbij gevraagd, is dat iets voor jou? En toen zijn we gewoon wat gaan spelen. En toen hadden we meteen al, toen bestond Kobus nog, maar het was wel bekend dat het zou stoppen. Dan hadden we het eerste optreden in het Kwarteling in Buitenpost. Had Klaas Land trouwens nog geregeld. En toen kwamen zo al vrij snel weer wat optredens bij. En dat liep, het eerste jaar dat we speelden hadden we meteen al 100 optredens. Dus dat liep ook als een titel. Heel Nederland en België constant 20 jaar lang. De kracht. Ik denk het goed doorspelen van Sietse altijd. En mijn gekte misschien erbij. Van, ik denk dat als het publiek niet wil, ja, dan kwam ik wel naar ze toe. En dan gebeurde er wel wat. Ik weet inderdaad in die kroegjes van... nam iemand op sleeptouw, kroop je onder de tafels door samen en van alles. Dus echt die totale flauwekul, dat was prachtig. Wie de feestgroep voor die bijvoorbeeld? Of je speelt toch wel serieus mooie nummers, ik bedoel. Ja, maar dat was... Williams, dat ging ja, precies, maar dat zat wel een beat in. En echt serieuze nummers, dat was inderdaad ook... Pickmeat ging soms ook tegen werken, wat ik nou tegenwoordig doe met die mooie liedjes en zo. Dat gaat op de plaats een beetje tegen werken, omdat je die gewoon niet... live niet kon spelen, had geen zin. Af en toe slopen we wel eens eentje op een cd. En dat werd dan ook wel gewaardeerd maar het ging wel tegenwerken. Ja. Maar aan de andere kant was het prachtig. De gimmick, kuttepiel, hè? Precies. Nou, het werkte inderdaad toch vaak wel even van... als je hem erbij pakt, dan zag je meteen van die smile gezichten. Nou ja, misschien ga ik ook wel een nummertje op Bevrijdingsfestival spelen. Huh? Hij is niet helemaal stemt. Niet opletten hoor. Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kappen met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht, bekijk het maar, ik stem er niet met in. En nou, de rest speel ik wel op het Bevrijdingsfestival.
for me the straight line keeps them losing their mind, et cetera.